Inwoners van Noord-Eerst-Friesland kunnen voor het eerst in jaren weer in Dokkum terjochten met een Brutsen voet of herkloppingen. Het is heel bijzonder omdat het initiatief is niet alleen maar vanuit ons gekomen natuurlijk als Sionsberg, maar er ook een grote behoefte is in de bevolking. Dat die zorg hier toegankelijk is, dicht bij de mensen. En we ook nog eens een keer de betrokkenheid hebben van de gemeente en de zorgverzekeraar en de huisarts in de regio om dit tot een goede toegankelijkheid van zorg te laten worden. Das is de spoedzorg wat oorzaakt de spoedeerskinde help. Wij zijn geen spoedeisende hulp zoals in een ziekenhuis. Wij zijn echt een spoedpolykliniek. Dus wij bieden hier zorg aan mensen die minder complexe zorgvragen hebben. Zorg voor mensen die klachten hebben van druk op de borst, pijn op de borst. Of mensen die een breukje hebben opgelopen tijdens het sporten of een ongeluk wat ze hebben gehad. En dat zijn dan natuurlijk niet de complexe breuken, botbreuken die we hebben, maar van handen en voeten, et cetera. Dus de minder complexe letsels. Patiënten kunnen met een trofverwijzing van de huisdokter weer naar de Sionsberg komen. Het meidje van een afspraak had als voordeel dat patiënten rapper geholpen worden als bij de spoedeerskinde help van een regulier ziekenhuis. Wij kunnen dus een hele mooie planning voor de patiënt maken, ook in samenspraak met de huisarts die ook eigenlijk weet van ik stuur nu mijn patiënt heen. Eigenlijk over 1,5 uur heb ik de brief alweer binnen waarin staat wat de behandeling van mijn patiënt is geweest. De spoedzorg is een nieuw initiatief en zo ook voor vergelijkbare regio's in het land een uitkomst wezen kunnen. Ik denk dat dit een uitermate leuk initiatief is om echt in heel Nederland in te gaan voeren. Met name in die gebieden waar al die kleine spoedeisende hulpen, kleine ziekenhuizen wegbezuinigd, dicht gegaan zijn. Dit is gewoon echt een service voor je regio.